In deze film gooien we het GTA V effect over een foto. Het spel GTA V of Grand Theft Auto 5 is al wel weer een paar jaar op de markt. En een van de kenmerkende dingen is de, de clip art die ja, tijdens het laden te zien is. En die is in Photoshop ook vrij makkelijk te maken. En ik ga je even door de stappen heen nemen. En de eerste stap die we doen is een foto omzetten naar een slim object. Want dat betekent dat we namelijk altijd nog dingen kunnen veranderen. Je klikt er met rechts op en je kiest gewoon voor omzetten in slim object. Er komt bij je laag een klein vierkantje te staan, het slotje verdwijnt en in plaats van achtergrond heet die opeens laag 0. En dat betekent dat we dus te maken hebben met een slim object. Allereerst gaan we de foto een klein beetje uh, platter maken. Een klein beetje minder contrast. En dat doen we via afbeelding, aanpassingen en schaduw en hooglichten. Je ziet in de achtergrond dat hij al een beetje fletser wordt met de standaard instellingen. En deze standaard instellingen zijn eigenlijk ook gewoon prima. Dus ik klik gewoon op oké OK en we gaan verder. De tweede stap die je maakt, dat is het filter olieverf. En dat vind je bij filter, stileren en olieverf. En de waardes die je hierin moet vullen, neem ze gewoon even van me over. De netheid, die zet je op 10. Ik zoom even in op het gezicht om goed te kunnen zien wat het effect is. De stilering blijft op 2 staan. En schalen, penseelharen en belichting, die gaan naar 0. En je drukt op OK. De volgende stap die we moeten maken is wederom een ander filter. En dat filter vind je bij Filter in de Filter Gallery. En het filter wat je in dit geval moet hebben, dat is posterranden. En die zitten bij artistiek en dan hier. En wat dit doet, het geeft eigenlijk gewoon meer randen aan de foto. De contrastlijntjes worden een soort zwarte randen. En het maakt de kleuren ook gewoon een stuk ja, platter. Er zit minder verloop in. En de waardes die je hier aan moet hebben zijn kleine randjes. En een heel klein beetje intensiteit. Die hou ik op 1. En de beperking van de waarde op gewoon 6. En je drukt op OK. Nou, nu zijn we op zich al een heel eind. Alleen als we bijvoorbeeld eens in gaan zoomen, zie ik toch nog gewoon een hoop dingen die ik niet wil zien. Ik zie bijvoorbeeld ja, allerlei voesligheden in de kleding en dergelijke. En dat kunnen we er ook gewoon keurig uithalen. Om te beginnen gaan we de ruis reduceren gebruiken. En nee, deze foto heeft op zich weinig ruis. Maar we gaan gewoon ja een soort uh, flattening toebrengen. Dus de sterkte die zet ik gewoon vol open. En details behouden zet ik gewoon uit. En je ziet, mijn foto wordt al een stuk zachter, zeg maar. En wederom druk je op oké. OK. Om het allemaal niet te zacht te laten worden, gaan we de randjes een klein beetje aanzetten. Dat doen we via het filter onscherp masker. En de hoeveelheid die ik hier hanteer is. Uh, ik denk zo ergens rond de 70 en ik pak een straal van, van 4. En vervolgens ga ik nog een vervaging toepassen. En dan wel slim vervagen. En de waarden die ik hier pak is een straal van 4 en een drempel van 25. En op zich heb ik nu wel een vrij eengale basis en is het tijd voor het allerlaatste filter. En dat vind je wederom in de filtergalerie en dan moet je hier knipsel hebben. En knipsel zorgt ervoor dat het helemaal wordt teruggedrukt in een aantal kleurtonen. En het aantal niveaus, dat is 4. De eenvoud van de rand ook. En de precisie van de rand is 2. En je drukt op oké. OK. Alleen deze laag, dat is niet helemaal het effect. Dus ik ga dit een klein beetje veranderen. En je dubbelklikt hier gewoon naast bij Filter Gallery op ja, dit icoontje. En dan krijg je wat opties voor het filter. En dit laatste filter, daarvan zet ik de dekking gewoon wat lager. En de modus zet ik op zwak licht. En nu is hij eigenlijk gewoon ja, grotendeels af. Alleen, je zou het zo kunnen laten. Ik wil er echter ook gewoon een interessante kleurzweem overheen. En die kleurzweem, die ga ik halen hier uit dit rode stukje. Dus ik maak een nieuwe laag aan. En die moet ik dus vullen met ja, een gemiddelde van deze kleur rood. Dat doe ik via het pipetje en ik pak gewoon een gemiddelde van 31 bij 31 en ik klik gewoon daar ergens willekeurig in. En mijn voorgrondkleur wordt dus deze kleur rood. En omdat we een lege laag hebben, kan ik deze lege laag gaan vullen met mijn voorgrondkleur door de combinatie Alt-Backspace in te houden. En hij is gevuld met het rood. De dekking die zet ik van normaal op bleken en ik haal de dekking gewoon omlaag tot een procent of 50. En ik heb hier nou een kleurzweem overheen. Die eigenlijk ook gewoon veel te licht is. Geen probleem, kan ik ook aan gaan pakken. En dat doe ik middels een in aanpassingslagen van curve. En nu moet je even gewoon heel goed opletten. Als je een aanpassingslaag maakt, dan wordt standaard het masker geselecteerd. En je krijgt bij eigenschappen gewoon de eigenschappen van het filter te zien. Het is even belangrijk dat je in dit geval op het bolletje klikt. En dat je dus daarmee het filter selecteert en niet de laag. Vervolgens moet je het filter nog even uitzetten. En nu komt de truc: je houdt de alt ingedrukt en je drukt op automatisch. En dan krijg je een aantal andere eigenschappen voor de automatische kleurcorrecties. En dat zijn de kleurcorrecties die je eigenlijk met deze pipetjes doet of wanneer je op de knop automatisch drukt. En we gaan op naar donkere en lichte kleuren zoeken. En wat we eigenlijk willen is gewoon dat deze rode tint hierachter in de schaduw, dat dat mijn schaduwtint wordt. Dus als ik nu op de zwarte kleur klik, dan krijg ik een kleurenpalet. En ik zou hier dus een tint kunnen kiezen. En het filter is uh, daar straks uitgezet, omdat dit anders meteen effect heeft. En ook gewoon van invloed is op uh, de kleuren die je kiest. Maar je kunt ook gewoon in de foto met een pipetje klikken. En dan kun je dus gewoon een kleur kiezen. Nou, deze kleur wordt dadelijk mijn schaduw. En dat doe ik ook bij de hooglichten. En ik pak uh, hier dit stukje bijvoorbeeld. Het is net niet wit en ik druk op oké OK. Ze vragen of je dit als standaard wil en dat wil ik in dit geval niet want de volgende keer wil ik gewoon een zwart en wit en je zet vervolgens het filter aan het wordt nu nog fletser maar dat geeft op zich niet dat maak ik nu weer goed met een laatste aanpassingslaag en dat doe ik gewoon met niveau's en het enige wat ik doe is eigenlijk gewoon de twee uiterste even naar de grenzen van het histogram slepen en vervolgens kan ik hier nog gewoon een vignettering aan toevoegen. En er zijn verschillende manieren om vignetteringen te maken en ik maak gewoon even vrij eenvoudig op deze manier een vignet. Ik trek een ovaal, ik vul het, ik vervaag het met gaussiaans vervagen behoorlijk en ik zet de dekking er wat zachter van. En op deze manier verander je je foto naar de clipart van GTA 5. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En doei doei!